Ben ik de eerste in Nederland met onderdelen van de iPhone 8? Misschien wel, dat weet ik niet, maar met de aanloop naar dinsdag 12 september, de keynote van Apple waarin ze de iPhone 8 aankondigen, kan ik jullie nu al een aantal onderdelen hier laten zien. Heb ze zelf stiekem opengemaakt, maar ik vind het super tof. Ga jullie het laten zien. Deze heb ik ook al stiekem op mijn Instagram laten zien. Dus volg me daar natuurlijk om de nieuwste sneak previews te zien. Wat hebben we hier? Jongens en meisjes, dames en heren, mag ik jullie kennis laten maken met hier aan de rechterkant het scherm van de nieuwe iPhone die aankomende dinsdag bekend wordt gemaakt. En hier aan de linkerkant een iPhone 8 hoesje. De achterkant, de voorkant. Gaat hij de 8 heten? Gaat hij de Edition heten? Het staat hier allebei op het scherm. Maar we weten de grootte, we weten de voorkant, het scherm. En vandaag gaan we die gewoon even vergelijken. Ik heb hier voor me de iPhone 7. In eerste instantie de dikte. We hebben hier een iPhone 7, dus we gaan hem er proberen in te leggen. En dat lukt. En het eerste wat gelijk opvalt, is dat hij gewoon bijna even groot is als de iPhone 7. Alleen wat we dadelijk natuurlijk gaan zien, is dit scherm erop. En wat je dan ziet, is dat het scherm veel groter is. Als we het even hiermee vergelijken, is het scherm dus gewoon nog groter dan de iPhone 6 en ook de iPhone 7 Plus. Alleen dan zit het in een footprint iets groter is dan de normale iPhone 7. Als we even goed gaan kijken naar de knoppen en we leggen het precies in, dan zullen we dus gaan zien dat gewoon de volumebuttons plus en min hetzelfde blijven en op dezelfde afstand zitten, samen met de mute button die er gelukkig nog blijft. Maar als wij de andere kant bekijken, dan valt één ding heel erg op en dat is dat de power button een stuk groter wordt. Zeker het dubbele van wat de iPhone 7 nu heeft. Voor de rest is natuurlijk één ding wat opvalt, de camera. De camera worden twee camera's, zoals die op de iPhone 7 Plus ook bevat. Onderkant verandert eigenlijk niet zo heel veel. Het is echt heel bizar. Ik denk ook dat ik heel blij ben met de schermgrootte, daar we zo bij komen. Maar gewoon zeg maar, hoe groot die gaat worden, dan ligt die denk ik heel fijn in de hand. Het scherm is even groot als het hoesje. Op het scherm zit hier nog een bevestigingsplaatje, dus die gaan we er even afhalen. Wauw mensen. Mag ik u kennis laten maken met het scherm van de iPhone 8. En als we deze dus op het hoesje leggen, of eigenlijk in het hoesje, waar die perfect in past, dan kunnen we nu met deze echte onderdelen ongeveer inschatten hoe dadelijk de iPhone 8 eruit komt te zien. Ik hoop nog wel steeds, omdat de iPhone 8 een OLED-scherm gaat bevatten, dat aan de bovenkant dat dan ook een zwarte balk wordt, hier aan de linker en rechterkant, zodat je niet altijd die lelijke uitsnede hierboven hebt, want ik vind hem persoonlijk nog steeds niet super mooi, ook al ben ik er ondertussen een beetje aan gewend. Dames en heren, het scherm, het hoesje van de iPhone 8. We weten ondertussen bijna zeker hoe die eruit gaat zien. Ik ben super benieuwd naar dinsdag 12 september. We gaan het dan allemaal precies weten. Maar wat we wel bijna zeker weten, is dat dit de voorkant en dit de achterkant gaat worden van de iPhone 8.